Een jaar geleden had Jan Poortvliet nog de amateurs van Nuenen onder zijn hoede. Maar het kan snel gaan. Dankzij een fraai jaar met Helmond Sport verdient Poortvliet een kans in zijn beloofde land. Trainen bij Southampton, een droom die uitkomt voor Poortvliet. En wie weet dat hij daarom hals over kop naar Engeland vertrok om een contract te tekenen. De presentatie van hem is zelfs al geweest. Maar waar Poortvliet geen rekening mee heeft gehouden is zijn huidige contract bij Helmond Sport. Southampton meldde zich 2 dagen geleden bij Helmond Sport. Maar die zijn tevreden met de coach en antwoorden dus met nee. Daar hebben wij nee op gezegd. We hebben gezegd hij heeft een contract. Hij heeft een contract voor volgend seizoen ook. En daar houden wij hem aan. Ik ben ook wel heel erg verbaasd over. Eigenlijk geloof ik het nog steeds niet. Maar goed, de media is daar heel duidelijk in. Helmond Sport is dus not amused. Er dreigt nu een rechtszaak tussen trainer en de club. De advocaat van Poortvliet heeft Helmond Sport al benaderd. Ja, nou, kijk, formeel gezien denk ik dat dan Jan een rechtszaak aan moet spannen. Het is natuurlijk wel stom verbaasd dat hij schijnbaar zomaar ergens kan tekenen. Ergens anders, terwijl hij bij ons een contract heeft.